Koning Willem-Alexander riepend familie de nieuwe Johan Frieso-sluis in Staren. De nieuwe tweede sluis heeft 20 miljoen euro kosten en met een eimaatje aan de wachttijden in Staren. Het karakter van de nieuwe sluis is groen en milieuvriendelijk. De kalk is groot genoeg om boten voldoende ruimte voor manoeuvrering te gaan. Museum de Jouwer verwacht een soort extra internationale belangstelling naar de fusie van Douwe Egberts met Mondelez. Door de gearwerking ontstaat het grootste koffiebedrijf van de wereld. Hoe dat bedrijf hier begonnen is te zien in Museum de Jouwer. Dat is dit onder het bettenhoeske van Douwe Egberts. De verplichte stiekelbestrijding zit de natuur in het paard in het Boetendikslaan van het Frieske Geer. Even zijn verwaardering uit 1951, maar het geer de stiekels voortmenen of maar gifbehandeling om vast te komen dat het zie bij een oor in het land bedaart. Graaide vogelnesten maakt je dat op een soort plakken onmogelijk. Joen en vannacht ruinerig waar, het wordt 11 graden en de zuidwestenwind is krachtig of hut. Manier buien, mogelijk maar tonger, middags komt de zin erbij. Het wordt 15 graden, de zuidwestenwind is op een ei krachtig rond hut.